Wij zijn vandaag bij de Kantelauto in Oostburg. Hier leer je en zie je hoe het is om in een auto te zitten en hoe je moet bevrijden via een gordel. We gaan met vlug beginnen, want ze gaan de auto nu gaan kantelen. Handen los. Ja, er gebeurt niks. Zet je hier op. Of hier op de beugel. Dan druk je jezelf even in de stoel naar boven. Ja? En dan je benen naar beneden. Zo ver mogelijk naar beneden. Ja. En als je jezelf naar boven hebt gedrukt, ga je met die hand naar de gordel toe. Dan maak je los en dan draai je met je lichaam naar binnen toe. Kijk. Maar je bent groot natuurlijk. Nee, zo juist. Jij bent lang. Ja. Kijk. Ik ben Sef Tielens, vrijwilliger van Veilig Verkeer Nederland. Vandaag zijn we met een team hier zo, met de kantelauto, om het belang van het dragen van de autogordel te stimuleren, vooral ook al aan de jeugd uit te leggen. Veilig Verkeer Nederland werkt met het motto veilig op weg en veilig onderweg. Iedereen veilig op de weg. Dus de ondersteuning van de kantelauto, maar zo zijn er nog verschillende projecten die steeds lopen. Wat we laten zien en voelen is om met name de jeugd, de schooljeugd, dus in de auto te zetten en dat het dragen van de autogordel belangrijk is. En dan nog een stapje verder, hoe kom ik uit die gordel op het moment als ik vastzit. Wat we hier simuleren met de kantelauto is dat de auto enkel op de kop zou gaan, maar ook het dragen van de autogordel is belangrijk, ook bij aanrijdingen en bij snel af moeten remmen, dat is belangrijk. Het was super leuk vandaag. Ik ga nu kantelen en ik heb heel veel geleerd van het verkeer. Tot ziens! Je handen hier op de grond. Druk jezelf goed naar boven. En dan ga je met je been zo laag mogelijk. Ja? En het andere been ook. Druk je jezelf tegen de zitting aan. En dan ga je met deze arm losmaken en dan ga je met je lichaam, maak maar los je gordel, en dan ga je met je lichaam wegdraaien naar buiten. Zie je? Kan je nooit op je hoofd vallen. Zag je dat? Ja. Want als je hem losmaakt, dan val je boven op je nek. En nou niet hè? Dat bedoel ik. Als je jezelf omhoog drukt in de stoel, kan je nooit naar beneden komen. En wachten, als je hem losmaakt, dat je met je lichaam wegdraait naar de binnenkant van de auto. Dan kijk je er zo uit.